Het blijft een teleurstelling, ik al wisten we het, want de JSF is van Friesland eigenlijk de minst gunstigste keus. Wij gaan net door het keerpje van een vliegtuig, maar wij hier liever een ander vliegtuig hand. Ja, dus even afwachten wat er gebeurt. Dat is net zo duidelijk voor u alweer. En ja, wij zijn wel eens bang voor een heel soort lawaai, maar misschien valt het ook wel mooi. Ja, we weten ook net wat van Loet zo laatst het uiteindelijk ja zal. Volle meer als nou of net. Het lood komt vooral hut binnen in de huizen die dicht bij de basis stenen. Gewoon denken dat de komst van de JSF drastische gevolgen had zal. Dan kunnen wij voort. Hoezo? Nou, ik hoop dat ze dat juist hebben. En dat zal ik haast al, want 21 decibel meer. Ja, in Amerika is al 24 huizen afbrutsen, dus ja. Nee, ik ga niet verhuizen. Tenminste, nog niet. We moeten het eerst uittesten. Ik heb ze nog niet gehoord. Misschien valt het mee. Voorstanders van de JSF wijzen vaak op de werkgelegenheid die het onkeer van Nederland opsmieten zal. Bij de omkeer van de JSF zijn er 10 orders plaatst. Daar is het Friesland 0,0 van. Dus dat is bij de Saab Gripen werkt dat oors. Dat wie uw vakken daar stel westen, met name om het lood. Maar dat werkt ik oors qua compensatie van die werkgelegenheid. Omdat ze steeds maar wij je met her willen. En dan hier ik er heel graag voor in willen van, nou, wij moeten gewoon als Friesland marginaal claimen. Wij willen een treden van die compensatie. Oorlog miljard willen wij dat die in een tijd van 10 à 20 jaar hier in de regio investeerd weer. Dat ik volle leverhand. Ja, een stukje arbeidsgelegenheid, alles eromheen. Toeleveranciers, niet meer op. Er zijn zoveel mensen die er ik ben afhankelijk van binnen. En dan denk ik, ja, het is moeilijk. En vanzelfs ben er ik altijd mensen die er gewoon blied maar binnen. Daar ben ik heel blij met. Want het is mijn naam en dat is prachtig. Laat hem maar komen.